Het is algemeen bekend dat de Maastrichtse carnavalsvierder geen kant-en-klare pakjes aantrekt tijdens de 3 dolle dagen. Toch kan hier een winkel, die gespecialiseerd is in carnavalskleding en accessoires, nog op voldoende klandizie rekenen. Nou, van alles. Studenten, Maastrichtenaren en er zijn ook nog wel eens toeristen wat de laatste week naar Maastricht komen om carnaval te vieren. Dus eigenlijk van alles iets wel. Koopt de Maastrichtenaren pakjes? Ze kopen ook pakjes, maar ze maken ook heel veel zelf. En dat zie je ook met de carnavalsdagen zelf. Dan heel veel eigen creaties, lampen, versiering. Ja. Maar die kunnen ze hier niet kopen? Nee, dat kopen ze in een nevenvestiging van ons, het Panhuis op de markt. En daar kopen ze lintjes, verlichtingen, veren, pluimen, noem maar op. Wat zijn de hardlopers? Dat zijn dit soort jasjes allemaal. En dat vullen ze dan aan met een bijbehorende petticoat, ongeveer in dezelfde kleuren. En dan een panty eronder en je bent klaar. Eventueel nog een hoedje. Maar dan ziet iedereen er hetzelfde uit. Nou, er zijn toch allemaal verschillende kleurstellingen en modellen in die jasjes. Even kijken. Een andere hardloper is gebaseerd op een populaire film. Dat is eigenlijk dit jurkje en dat is zowel voor de volwassenen, voor de jonge dames en de kinderen, de meisjes, hebben we ook een modelletje in. En dat wordt erg veel gevraagd op dit moment. Dat is van die film van de Addams Family. Wednesday noemen ze het, alleen ja, de leverancier noemt het anders, die noemt het Friday. Maar het gaat heel erg hard. De vraag naar maskers is de laatste jaren een stuk minder. Niet meer zoveel als vroeger. Wordt wel nog iets van verkocht, maar dan zijn het meer de bekende figuren, presidenten van landen of andere bekende personen. Ja, 20 jaar geleden was dat veel en veel meer. Toen kochten we ook in bij grote maskerfabrieken in Frankrijk, maar die zijn inmiddels ook failliet al. Het wordt minder gedragen, er wordt veel meer geschminkt tegenwoordig. Schmink is dan ook volop te koop. Maar wat zijn de favoriete kleuren? Ja, dat is eigenlijk al jaren hetzelfde. Zwart, wit, goud en zilver. Dat wordt het meeste verkocht. En daarbij passen de mensen dan de kleurtjes aan hun pakje of aan de pruik of noem maar op. En hoe gaat Fred zelf met carnaval verkleed? Verschillend. Dat zien we wel wat nog over is de laatste dagen.